Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ben vandaag samen met Gerilla. En wij gaan lekker onze make-up doen. En we dachten, we gaan er een video van maken. Lekker een beetje kletsen, make-up doen. We hebben net ook skincare gedaan. En we dachten, gewoon even een leuke YouTube video. Dus als je er zin in hebt, doe zeker een blauw duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal. Helemaal gezellig. Veel kijkplezier. Ja, we dachten we gaan gewoon even lekker ons make-up doen. En gewoon een beetje kletsen over beide dingen. Ja, ja. Dat eigenlijk een beetje. Meide dingen, skincare, jufferdingen. Of van alles eigenlijk. Ja. Ja, en we dachten dat gaan we voor jullie filmen. Nou, we gaan eerst eventjes. We hebben dus net al skincare gedaan. En als je dat wil zien, kan je even op TikTok kijken. Of op jouw account. Ja. Ja. Anders kan je misschien iets laten zien wat we net hebben gebruikt. Dan breng ik alvast mijn eerste stap aan. Dat is goed. Moet ik wel in deze la. Ja, wel een beetje onhandig. Oh, maar mijn make-up zit hierin. We hebben net de skincare aangebracht. En ik ben dus eigenlijk echt een skincare girlie, noem ik het maar eventjes. Dat is wat ook... doe jij nu gelijk gewoon hier je make-up overheen? Of breng je dan ook nog primer of zo aan? Nee, ik doe mijn make-up hier altijd ook aan. Ik werk eigenlijk nooit met primers. Maar dat is voor iedereen anders. Ik ben heel erg... Ik ben eigenlijk met make-up doe ik maar wat. En met skincare heb ik eigenlijk best wel veel... ervaring. Zo noem ik het altijd een beetje. Dit is dus een reinigingsdevice, de Lumispa. En dat is dus een. Die maakt dus eigenlijk je huid schoon. Dus van vuil van buiten, bacteriën, van je zweet. Nou ja, van make-up 's avonds bijvoorbeeld. Dat mag je dus 2 keer per dag gebruiken. En dat vind ik eigenlijk een heel fijn device, omdat die 7 huidvoordelen heeft. Dus zowel glow. Zoals je dus misschien bij ons ook wel ziet. Ja, onze gezichten glimmen echt helemaal. Ja, het zorgt dus ook voor dat het eigenlijk een soort van nieuwe huidbarrière creëert. En ik vind het heel fijn om skincare te doen echt vlak voordat ik make-up is aan. Want dan blijft het bij mij al wat beter zitten. Maar voor iedereen is het anders. Dus dat hebben we net gedaan. Dat hebben we inderdaad net gedaan. En aan het einde zijn we eigenlijk zo'n ander favoriet product. Hebben we dus SPF aangebracht. Dus van de Nutricentials collectie. En dat is dus met bio-adaptieve planten. En die SPF 50. SPF 50, heel belangrijk. Ja. En die zorgt ervoor dat het eigenlijk de huid beschermt gedurende de dag. Dus als ik vanuit mijn perspectief even jou als tip wat mee wil geven. Ja. Altijd SPF gebruiken. Ja. Dat is echt belangrijk. Ja. En de laatste eigenlijk die ik misschien nog wel heel erg leuk vind. Is, of in ieder geval heel fijn vind, is de Pillow Glow. Ja. Dat is een slaapmasker. Heel fijn. Die gebruik je dus 's avonds. Nou, ik heb hem al geroken toch? Ja, ik heb hem natuurlijk geprobeerd. Ik kan je de hele dag gebruiken. Lekker. Het is een beetje komkommerachtig. Als je daar niet van houdt, wordt het natuurlijk wel lastig. Maar het is echt super lekkere frisse geur. En, in de ochtend word je natuurlijk een beetje... Ja, heb je echt zo'n soort... Gehydrateerd. Ja, echt huid wordt dus 150% gehydrateerd. Dus dat is echt heel veel. En je kan hem opsmeren en je hoeft hem niet af te halen. Dus het heet een Pillow Glow Masker. Maar eigenlijk is het gewoon een nachtcreme. Ja, het is eigenlijk gewoon een crème. Ja. Jij hoeft het er niet af te halen. Dus jij hebt nu net een foundation aangebracht, toch? Ja. Nou, ik doe dus normaal, als ik mijn make-up doe, dan doe ik dus altijd deze qua SPF. Want dan is het een beetje kleur en SPF. Oh ja, dat is een soort van color corrector. Ja, dat vind ik altijd wel fijn. En in de zomer gebruik ik dan eigenlijk altijd alleen dat. Ja. Omdat ik dan geen foundation wil doen. Maar nu heb ik wel foundation gedaan. Ja, deze vind ik echt top. Dus dat die van It? Ja. Die vind ik heel veel goede verhalen. Ja, deze is echt heel fijn. Maar hij is net iets te donker. En ik ga wel volgende week op vakantie. Maar dit is nog net iets te donker. Dus dan doe ik met deze. En deze is eigenlijk wel weer heel erg licht. Dus van Giorgio Armani. Maak je eigenlijk even je eigen combo van. Ja, dat is wat ik doe het gewoon een beetje mixen. Precies. Maar jij begint al met je wenkbrauwen. Nou ja, kijk. Mijn wenkbrauwen zijn natuurlijk net een oerwoud. Dus die moeten ik vind dat wel heel mooi. Getemd worden. Heel mooi vol. En omdat het natuurlijk altijd even duurt tot ze ingetrokken zijn. Wil ik al als eerste inderdaad even mijn wenkbrauwen. Ik moet je zeggen, ik ben heel simpel. Mijn make-up hoor. Ja, maar dat is goed dat ik dus alvast ben begonnen, want dan komen we een beetje gelijk. Dan komen we meteen klaar. Maar ja, ik hoef natuurlijk geen pimpers te doen. Nee, dat klopt. Maar wat doe je in je wenkbrauwen? Dat is een brow soap is het. Dus ik maak het een beetje nat met water en dan laat ik het eigenlijk opdrogen en dan haal ik me er eigenlijk doorheen. Ik moet zeggen dat ik eigenlijk normaal werk ik iets sneller, dus ze zijn nu al best wel sticky, zoals je misschien kan zien. Ik weet niet of jullie dat op de vlog al kunnen zien. Maar ik hou dus wel echt heel erg van de bushy brow effect, moet ik zeggen. Sommige mensen doen dan nu dit, dan maken ze hem even strak zo. Ja, ik heb het ook wel eens gedaan. Alleen je moet het natuurlijk wel echt voor je foundation doen, want anders dan gaat het helemaal weg. Dan wordt niks inderdaad. Nou, wordt het niet mooi. Maar ik vind dus, ja, bij mij vind ik het niet heel mooi. Nee. Nou ja, dat maar is ook omdat ik hele lange wenkbrauwharen heb. Ja. Maar sommige mensen kan het er inderdaad ook wel een beetje gekkig uitzien. Ja. Dus dan is het misschien niet mooi. Wat ik trouwens net, ik zei natuurlijk, ik doe geen primer. Maar ik heb dus een setting mist. Oh ja, dat daarna en daarvoor. Dus ik doe wel eens ook gewoon... Ik doe dan Urban Decay, maar ik ben ook heel benieuwd naar die. Nou, dan moet je dit zijn volgens mij de 2 beste.
Ja, maar ik vond ze heel erg... Welke vinden jullie fijner? Ik ben heel benieuwd. Ik moet wel heel veel gemixte verhalen over deze, omdat die zo duur is. Ik dacht, ja, ik weet hoe duur is die? Deze was gewoon 45 euro. Ja. Voor een fles water eigenlijk, hè? Want hoeveel milliliter zit je erin? Ja, er zit wel veel in. Je doet er ook echt wel lang mee. Dit is 200 milliliter. En dit is? En dit is... Dit eigenlijk zo, daar staan we te kijken. Hier zo, meid. 118. Oh ja, dus de helft wel. Ja. Maar ik denk dat het bijna even is. Maar je hebt ook een andere maat. Ja, maar dat is eigenlijk niet zo. Het is wel echt een hele grote fles. Dit neem je niet makkelijk mee. Ik heb hier ook de mini van gehad. Die vond ik wel fijn. Ja, die vond ik ook wel chill. Wat mijn volgende stap dan eigenlijk ook is deze. Soms heb ik er zin in, soms niet. Dit is de Charlotte Tilbury Hollywood filter. Maar kijk even hoe vies hij al geworden is. Dus al de helft is en die verpakking gaat helemaal af. Hè? Ja, dus dat is bij alle producten van... Charlotte vind ik op zich wel heel mooi werk. Bij dit is dat ook zo. Kijk, ja, alles is eraf. Ik ga het zo meteen laten zien. Ja, echt zonde. En je ziet dat hij bij mij eigenlijk best een beetje oranje kleurt. Ik weet niet of jullie dat ook goed kunnen zien. In de camera lijkt ik echt zo wit. Zal ik hem iets donkerder doen? Ik doe hem iets donkerder. Ja, dit is wel beter, toch? Ja. Ja. Ja, ik heb dus altijd... Ik heb dan die dupe daarvan, deze. Ja, van Elf? Van, nee, ja, van Catrice. Dus deze. Maar als ik dit opdoe, dan is me, omdat ik best wel een vettige huid heb, heb ik echt een soort bezweet hoofdje. Ja. Nou kijk, dat is dus grappig, want ik hou er dus van. Ja. En dat je dat dus, dat gaat bij mij zo meteen ook zijn. Dan denk je van, nou die meid zweet helemaal. Maar ik vind dat dus mooi. Dat is zo grappig dat iedereen ook weer zijn eigen dingetjes heeft eigenlijk. Ja. Met zowel skincare als make-up, hè. Nou, ik vind het wel mooi, maar niet over mijn hele hoofd. Nee. Maar doe jij ook poederen? Ja, ik poeder. Ik niet. Ja, maar als ik niet poeder, dan zit het bij mij overal. Dan wordt het niks. Maar goed. Kijk, en hier heb ik dan toch best wel een droge huid. Zie je dat? Ja. Het gaat een beetje creasen. Ja, dat vind ik niet mooi. Dat je dan van die lijntjes krijgt, zeg maar. Ja. En daarom doe ik altijd, ook daarvoor, altijd nog heel veel crème op. Ja. Want het lijkt dan alsof ik een hele glowy huid heb, maar toch... Maar toch is het schijn. Ja. En als het, wat is je lievelingsmake-up product? Als je echt één ding... Nee, oké. Als je één ding op mag doen per dag, wat zou je dan doen? Ik dan zou ik kiezen voor deze. Dat is een foundation van Nucolor. Van het merk waar ik mee werk. En daar zit dus een SPF van 35 in. Dus er zit een SPF aan toevoegd. Doe het ook maar een beetje dan. En een PA. Dat zijn eigenlijk hele goede ingrediënten voor anti-veroudering, zeg maar. En... Nou, die vind ik eigenlijk wel echt heel erg fijn. Want ik vind het belangrijkste in mijn gezicht altijd dat ik het een beetje egaal wil houden. Ja, snap jij? Want ik heb heel veel oneffenheden. Maar je hebt natuurlijk ook mooie donkere wenkbrauwen al. Dus dat precies. Dus voor iedereen zal dat denk ik ook wel wanneer het een beetje verschillend zijn. Ja. En heel vaak moet ik zeggen, dan hou ik het gewoon zo. Want dan denk ik van, ik vind het prima. Ja. En nu, want ga jij nu voor een full face? Of wat is ja, het we bedenken? Gaan nu voor een full face gaan. We gaan even lekker alles laten zien. We gaan even lekker alles plamuren. We gaan even plamuren. Okay. En dan, wat doe jij dan daarna? Nu doe ik dus over deze, de Hollywood, doe ik dus nu foundation. Ja. Wat erin zit. En ik doe cream bronzer van Fenty Beauty. Die vind ik ook echt fijn. Even zo. Want jij doet apart, doe jij dan apart contour en apart bronzen? Dat zie ik ook heel vaak bij mensen. Nee, ik doe dat gewoon lekker ik hetzelfde. Ik dacht hetzelfde of niet, maar dat is dus helemaal niet zo. Ik doe lekker hetzelfde. Maar deze is best wel, hij is warm, maar ook niet super warm, vind ik. Nee. Toch? Nee, valt wel mee. Toch? Maar je doet ook niet te veel. Dus dat valt ook wel meevallen. Hij is ook wel best wel gepigmenteerd, dus het is ook niet nodig. Nee, die zijn niet onder mijn neus. Nee. Oké, dus dat is jouw favoriete make-up product? Ja, bij mij denk ik dus ook omdat ik mijn wimpers wel al heb. Hè? Want anders dan had ik sowieso mascara gekozen of iets voor dat. Ja. Want als ik geen wimpers heb, dan zie ik er echt niet uit. Dus ik denk ook wel iets voor mijn gezicht. En dan vind ik dus ook wel gekleurde... Ja, of een beetje dagcreme. Ja, gewoon met een kleurtje. Ik weet niet. Ik wil het gewoon altijd. Ik ben zelf altijd wel een beetje van. Nu doe ik dan extra veel make-up op. Omdat we nu voor een full face gaan. Maar eigenlijk ben ik altijd wel een beetje van het natuurlijke of zo. Maar het komt inderdaad wat jij zegt ook omdat ik al gewoon wenkbrauwen van mezelf heb. Ja. Waar ik eigenlijk niet zoveel aan hoef te doen. Ja, als ik ze verf, vind ik het ook wel prima. En ik heb ook als ik op vakantie ben en bruiner ben, dan is het sowieso heel anders. Maar dan is je huid ook heel anders. Ja. Ik heb altijd op vakantie op mijn huid dat ik denk, nou, mijn huid is prima. Helemaal goed. Ja. Dan is mijn volgende stap is dus de contour wand van Charlotte. Vind je die fijn? Ja, ik vind hem eigenlijk wel chill. Maar ik vind het eigenlijk niet skincare proof, moet ik zeggen. Want je gaat continu met dat vieze dingetje. Niet echt. Over je gezicht heen. Ja. Maar goed, het idee is leuk. Ja. Nou, ik vond... En ik vind het best wel goor. Want kijk nu, hij is helemaal vies. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Oh, dat is echt waar typisch dit.
Ik vond dus ook echt dat hij zo snel... ik ga even erachter aan de shim. Dat hij heel snel op is. Ja, maar ik gewoon... Ja. Ja, maar ik vind hem wel mooi. Het is ook een mooi product, maar deze is ook echt heel fijn. Ja. En ik kun je ook heel lang mee denken, omdat het een stick is. Heel lang, echt heel lang. Maar ik heb dus, ja, welke blush zou ik doen? Want ik heb wel deze, maar die vind ik soms ook wel een beetje te heftig. Deze heb jij ook, toch? Ja. Welke kleur heb je, die pink essence? Ja, peach essence heb ik. Oh, ik heb pink essence. Kijk eens. Verschil. Oh ja. Die van mij is wat meer persikachtig. Ja, die van mij meer roze. Koraalachtig. Zegt het eigenlijk ook wel, maar... Nou, ik doe hem even voor de leuk. Maar normaal doe ik die eigenlijk niet. Maar ik heb nu, dat is eigenlijk wel een hele mooie dupe. Want het moet natuurlijk weer bij iemand voorbij komen. Ja, dat deze ook alles. Van Essence, dat is Pinkcast. Nee, Pinkalicious heet deze. Ja. Ik vind dat heel erg mooi. Ik dacht eigenlijk dat ik altijd heel erg veel glow wilde, maar... Ja, ik vind dus deze heel mooi. Van Shein. Echt? Ja, die had ik dus gekregen en ik vind hem dus best mooi. Kijk hoe mooi de verpakking ook is. Kijk even hoe mooi de verpakking ook is. Hoe leuk. Wat moet ik dan uit beeld? Hoe zie je het niet? Ja, zo anders. Ik kan echt niet. Ja, en ik ga dus volgende week op vakantie. Dus ik kan echt niet wachten om daar mijn make-up te doen. Want dan vind ik het altijd heel mooi zitten. Kijk, ik weet natuurlijk waar je heen gaat. Maar waar ga je heen? Ik ga naar Mallorca. Echt heel veel zin in. Mallorca is echt leuk. Ja, ben je er al een keer geweest? Nou, op examenreis naar El Arenal. Ja? Ja, maar dan heb ik niet echt... We hebben één dag een auto gehuurd en hebben een stuk van het eiland gezien. Maar... Ik vind deze blush toch niet zo mooi. Ik heb hem ook echt lang niet gebruikt. Maar ik vind hem wel bij je staan. Oké, nou ja. Maar het maakt wel echt een soort poppetje. Dat ja, hij is heel roze ook. Ja. Maakt niet uit. We doen het er gewoon lekker op. Nou. Jij next, ook die. Next up is highlighter. Ja, nee, dus Mallorca is wel echt een aanrader om naartoe te gaan. Ben jij er wel eens geweest? Nee. Wat is je lievelingsvakantiebestemming? Tot nu toe vond ik Gran Canaria echt een bom. Daar ben ik nog niet geweest. Nee, en Creta. Creta vond ik ook leuk. Maar het was ook de accommodatie, die was echt de bom. Dat was echt helemaal aesthetically pleasing, echt helemaal boho vibes. Echt helemaal... Ja, dat was ook wel heel belangrijk. Iedereen rende praktisch voor je. Ja, dat is top. Dat is echt top. Kijk, deze poeder gebruik ik. Deze poeder is echt het beste ooit. Van Laura Mercier. Ja, qua make-up gebruik ik dan wel duurdere producten, maar ik vind bijvoorbeeld die Essence bronzer ook gewoon heel goed. Dus het is niet per se dat ik het zeg dat het beter is. Veel beter. Dat hoeft het ook niet. Met skincare denk ik wel altijd. Als het wat duurder is, is het wel vaak wel beter. Dat is toch wel, ja. Er zitten er minder vulmiddelen in. Ja. Dus het zeg maar minder dingen om aan toe te voegen. En het is vaak wel echt dat de ingrediënten, die er goede ingrediënten erin zitten, daar wordt natuurlijk, moet veel geld in worden gestopt. Want die moet natuurlijk gekweekt worden, geplant. Ja. Nou, er moeten extracten worden uitgehaald, noem het maar op. Bij make-up geloof ik daar dus niet echt in. Nee. Ik denk, zo die wimpers, daar erg ik me wel echt dood aan. Nee, ja. Op de camera zie je het niet heel erg. Maar ze moeten even gevuld worden. Nou, en voor highlighter gebruik ik ook weer iets van Charlotte. Ja, het is toch wel... Wist je, als je filmt, ga je het ook sneller doen, je make-up. Dat is echt zo, omdat je een soort van wil opschieten. Maar je kan gewoon knippen, het maakt helemaal niet uit. Oh, jij doet ook highlighter hier. Ja, ik weet niet, dat vind ik mooi. Dan is dat cupidoboogje even een beetje geaccentueerd. Oké, wat ga ik eerst? Ik ga eerst even... Ik doe dan dus ook nog poederbronzer. Meid. Ik doe dat er ook nog overheen. Ja, want ik heb net dit gedaan. Dat is ook een bronzer poeder. Ik ga deze even eroverheen doen. Moet ik alleen even die kwast? Zit er ik denk in. Al. Ik gebruik al deze bronzer. Maar ik vind die blush echt niet mooi. Ik heb echt spijt dat ik die heb aangebracht. Maar die kun je toch afhalen? Dat is mooi aan make-up. Ja, afhalen. Maar op een afstand zie je het niet. Dat is ook het mooie aan make-up. Dan is het juist hoe meer je op hebt, hoe mooier het eruit ziet op een foto. Ja? Ja, dat vind ik wel. Dat het plamuur zit. Ja, dan zie je het gewoon niet. Ja, een hele mooie poeder. Oh nee, dit is de bronzer. Ja. Is wel fijn hoor. Mooi. Mooi toch? Ja, heel mooi. En ik doe soms dan ook een klein beetje zo op mijn ooglid. Zo. Welke opleiding heb je eigenlijk gedaan? Ik heb bouwkunde gedaan. Ja, is het wel een totaal beetje, niet in mijn vakgebied. Waar ik nu mee in. Maar waarom? Ja, omdat ik dacht, nou ja, als je, weet je, als je 16 bent, dan heb je eigenlijk niet echt een idee wat je wil in het leven. Nee, dat is het zo. En toen dacht ik van, ja, wat wil ik nou? Wat eigenlijk zou ik nou een keertje gaan doen? En toen zei mijn ouders, jij bent heel creatief en je wil mensen helpen en je houdt van
de architectuur en zo. Want ik vond gebouwen altijd heel mooi. Ik vraag me niet waarom. Ik vond het toch leuk. Ja. En toen wilde ik heel graag binnenhuisarchitect worden. Ja, leuk. En toen ben ik dus bouwkunde gaan. Dus dat heb ik afgemaakt. Maar toen dacht ik al wel snel van oké, hier ga ik niks meer doen. Ja. Dus dit wordt hem niet. Ja, en toen ben ik doorgegaan naar de kunstacademie in Utrecht, HKU. Dat vond ik echt heel erg leuk. Had je ook een loting of zo? Of kon je altijd? Nee, je moet inderdaad een vooropleiding doen. Tenminste, niet een vooropleiding doen, sorry. Je moet inderdaad je aanmelden en dan word je gekozen. Dus er waren 450 aanmelden, hoorde ik daarna. Mm. En er waren maar 40 mensen aangenomen. Oh, en wat voor opdracht moest je doen dan? Je moest iets maken waar je wat eigenlijk... Ja, wat je ook uit moest voeren. Dus je moest het eigenlijk ook laten zien wat het was. Mm-hmm. En daar moest je dus andere mensen mee helpen. Dus dat was best wel een vage opdracht. Ja, ik wou dat zeggen. Maar goed, ik ben natuurlijk altijd wel heel erg van het mensen helpen. Dus toen had ik een... maar dat is best wel een tijdje geleden. Dus ik weet eigenlijk niet exact meer wat ik nou precies gemaakt heb. Maar het was in ieder geval een soort asielzoekerscentrum. Oh, wat leuk. Ja. Ja. En die had ik dan ook Ja, die had ik dan uitgebreid. Omdat vaak, dat klinkt dan... die mensen vaak niet heel erg iets hebben waar ze mee bezig kunnen zijn. Omdat ze natuurlijk in een ander land zijn, andere dingen. En toen had ik dus een soort werkgelegenheid eraan gecreëerd. Een soort van kinderboerderij idee moest je bedenken. Ja, ik weet eigenlijk nog niet precies hoe ik erop gekomen ben. Maar ja, dat vonden ze dus wel erg interessant. En het was ook nog niet helemaal af. Maar dat was juist het hele idee. Want ze wilden dus dat dingen, dat je na had gedacht over wat je... Ja, wat je leuk zou vinden. Ja. Het proces. Trust the process. En niet zozeer het resultaat. Dat was zeg maar het hele ding. Leuk. Dat hoor je wel vaker toch? Dat je dan... Ja. Ik zal die even uitzetten, dat geluid. Wat is dat? Maakt niet uit. Een geluid met de boyfriend. Ja. Waar is dat? In Beekse Bergen. Oh ja, daar ben ik ook wel eens geweest. Ja. Mag ik deze proberen? Zeker, mag dat. Wij zijn heel erg van de tripjes eigenlijk. Wij vinden het heel leuk om... Is ook leuk. Mijn vriend is heel erg, ik weet niet of jouw vriend het ook heeft, maar is heel erg van het memories maken. Niet heel erg materialistisch. Oh ja. Hij is ook niet zoiets van als hij het te pas trekt, het maakt ook niet uit of het met elkaar... Deze ruikt wel lekker. Ja toch? Ja. Waar ruikt het naar? Wat ben je daar ruiken? Ja, naar niks, maar het ruikt wel lekker. Nou, ik vind het wel top. Ik ben wel heel erg materialistisch. Ja, ik ook. Maar goed, ik ben het wel. Ik moet wel zeggen, nu ik sinds mijn vriend ben, het is nu bijna een jaar, merk ik wel dat ik daar veel minder, op een gegeven moment veel minder naar kijk. Heb je dat niet? Ja. Of is jouw vriend dat ook wel? Nee. Ik denk dat ik wel materialistischer ben. Ja. Ik ben er trots op. Nee. Heel goed. Ja, nee. Maar ja, sommige mensen halen daar gewoon heel veel uit. Ik vind dingen ook heel leuk. Ik vind dingen ook heel leuk. Maar ik ben wel een beetje materialistisch. Ja, maar je wilt er gewoon leuk uitzien. Je wilt spullen hebben. Je investeert ook wel gewoon in goede spullen. Ik vind die heel heftig. Maar op beeld valt het wel mee. Ja. Oh ja, en ik ben denk ik waarschijnlijk een van de weinige mensen die bruine mascara gebruikt. Ook weer van Charlotte Tilbury. Zo. Vind ik wel mooi. Je kan ook bruine wimper extensions doen, hè? Ja, dat heb ik ook pas gedaan. Dat doe ik eigenlijk. Ik heb twee keer in mijn leven wimper extensions gedaan. En toen heb ik ze één keer zwart en één keer bruin. Omdat ik gewoon zwart vind. Mooi? Zwart vind ik gewoon te heftig bij mezelf. Maar ik wil gewoon. Ik vond het te dure investering om elke keer uit te geven. Ja. Dat vond ik persoonlijk. Het is ook heel duur. Maar het is wel, als je vaker gaat, is het een soort goedkoper. Snap je? Ja, omdat je minder hoeft uit te geven. Omdat ze maar drie haartjes in hoeft te zetten. Ja, zo. Dat idee. Ja. Maar. Ja. Nee, het is zeker duur. En ik merkte gewoon dat ik eigenlijk heel veel haarverlies had. Dus ik vond het een beetje zonde. Ja, ik dus dat was eigenlijk. Maar eigenlijk was het grootste probleem was eigenlijk gewoon het geld. Toen ik nog student was. En dat ik dacht, ja, daar heb ik al geen geld voor. Ja, ik doe het ook wel echt pas sinds ik fulltime werk. Ja. Want daarvoor vond ik het ook altijd echt veel te duur. Ja. Dus het is ook duur, maar ja, je moet soms, ja. Nog een keer. Je past ook wel een beetje, je uitgaven een beetje erop aan. Want... Ja, ik doe natuurlijk mijn haar dan. Ik doe mijn nagels dan zelf. Ja. Oh ja, je doet je nagels dan zelf. Ja, want dat scheelt ook wel heel veel geld hoor. Ja. Als je je nagels dan zelf doet. Zo, ik heb het er echt doorheen geramd. Ik ben al klaar bij. Nee joh. Meid. Helemaal goed voor mij is het. Goed. Ik ben eigenlijk ook wel bijna klaar hoor. Kijk, en dan doe ik wel. Ik heb het wel van mezelf best wel goede wenkbrauw of mooie wenkbrauw. Maar ik doe toch dan altijd nog heel even dat stukje ervoor. Ja, die gaatjes een beetje. Even erbij. Ja, dat is toch prima. Oh, ik hoor lekker die telefoon. Zo. Het is echt minuscuul eigenlijk, wat ik doe.
Ik voel me toch wel iets meer zelf. En dan is het gewoon wel iets meer gestroomd. Ja, dat is wel mooi. Nou, en dan doe ik eigenlijk altijd... Wat vind jij altijd fijn? Vind jij weer, draag je veel lipsticks? Of doe jij altijd een glossje? Ik wil altijd gloss. Ja, ik ook. Maar dat wisselt wel heel erg. Of ik doe gewoon een beetje zo'n verzorgende... En ik haal dus altijd eerst die foundation echt van mijn lippen af. Ja, want je hebt nu ook een glossje op, toch? Mm-hmm. Maar nu heb ik gewoon een hele simpele, gewoon van Essence. Essence. Ik doe inderdaad nu ook. Wacht, een beetje Je kan ook hier dit aan de andere kant. Kijk, als sorry. Nee, dat ben ik niet. Dit was wel nat. Het ziet er toch heel anders uit, vind ik altijd. Als je lippen dan zo schoon zijn of zo. Het geeft naar het accent, kijk. Toch is veel beter. Ja. Echt veel mooier. Het ziet er grappig uit. Ik heb eentje van een Nourishing Lip Oil van Kiko die ik momenteel heb. Oh, is die fijn? Ik vind hem wel oké, maar hij trekt heel snel in. En dan heb ik eigenlijk het idee dat ik elke drie minuten aan moet smeren. Ja. Want dat is eigenlijk het idee er alweer vanaf. Ja. Zo. Nou, ik vind hem wel mooi. Ik vind het gewoon belangrijk dat hij niet plakt. Nee, dat doet hij niet. Ja, dat vind ik echt vervelend als hij zo heel erg plakt. Oh, want ik ben wel nog iets vergeten. Wat dan? Ik doe altijd highlighter aan de binnenkant van mijn ogen. Oh. Nee, dat doe ik eigenlijk nooit. Ja, het is wel heel mooi glowy bij jou. Ik kan het wel, kijk, maar dit is, ik hou dus heel erg van die dewy look. Ja. Dat zal waarschijnlijk een beetje lijken alsof ik gezweet heb, maar ik vind dat dus mooi, ja. Dus daarom denk ik altijd van mee dat iedereen lekker moet doen wat ze zelf willen. Ja, de sportlook. De sportlook, hou ik van. Sporty Spice. Sporty Spice. Ben jij momenteel weer een beetje aan het sporten? Ja. Ja? Goed, hè? Ja, waar sport je? Bij My Life. Oh ja. Jij? Rustig. Ja, maar ik ben bij de basic. Oh ja. Bij de basic fit. Ga ook bij My Life. Nou, ik zal even je linkjes in de beschrijving zetten. Ja. Dus als je benieuwd bent naar skincare of iets anders. Ja. Dan, of als je toch vraagjes hebt of zo, let me know. Ja. Dan hoop ik dat jullie het leuk vonden. Ja. Doei doei.